Mag ik je heel veel liefde wensen? Dat mag je. En mag ik je ook een kusje geven of is dat te veel? Nee, op 2 zaken. Lex, wij gaan de sleutel van de auto. En heel veel succes met je ronde langs onze patiënten. Dankjewel. De verpleging van Vicurie Medisch Centrum toert in deze auto tegenwoordig dwars door de Noord-Limburgse regio. Zo bieden ze zorg bij patiënten in hun eigen vertrouwde omgeving. Lekker thuis. Maatschappelijk partner Volvo Rutte stelt de zorgauto beschikbaar en vandaag mag ik hem een dagje lenen. Ja, op weg naar Tegelen, naar meneer Burhenne die normaal dus een verpleger of een verpleegster aan huis krijgt. En nu ga ik hem verrassen met een leedje. Dit is trouwens mijn goede vriend Beer, gitarist, songwriter. Zingelen, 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 boem. Hey, hey, vastelovend, vastelovend. Dat is Venlo's roem. Wat heb je met vastelovend eigenlijk? Heel veel wijsheid. Ja? Maar met een kapel in een dier. Ja. En die we spelen. En vooral op hout. Muziek maken. Muziek maken. En wat voor instrument speelde je? Het bas erbij. Kijk. Ja. Kan niet meer wachten, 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 wie steekt vastelovend, wachten, wachten, wachten en dan in de oven trekken we hem door. Wie zit allerlaatste voor, kan niet meer wachten, wachten al een jaar. Ja, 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 ja. Hoi hè. Oh ja. Hoi hè. Hoi hè. Nou, volgens mij hebben we meneer Burhenne eventjes een beetje plezier gebracht. Hij zong mee. Hij heeft de vastelovend weer even gevuld. Op Novenroy. We gaan naar mevrouw Hermsen. Hallo. Hallo. Komt erin. Ja, dank u. Wel een verrassing hoor. Je kreeg normaal altijd zorg aan huis hè, van Vicurie. Ja, en dat is ideaal. Ik heb borstkanker gehad. Later bleek dat kreeg ik lymfeklierkanker. En daar heb ik dat eigenlijk voor. En dan denk ik, och, we gaan maar weer door. We zien er nog. We zien er nog en dan... Dan moeten we even afkloppen hè. ja. Laat ons nog eens zien gaan, hoe vastelovend is ontstond. Hey, ben ik geboren, gelukkig geworden. Ik kom weer, maar kom ook altijd weer. Terug naar een stadje van plezier. Goedemorgen. Ja, dankjewel. Ik vond het echt leuk. Wil je zelf nog een liedje zingen? Nou nee, ik kan niet zingen. De volgende is mevrouw Welte, Marlies Welte. En daar mag ik het laatste liedje gaan brengen. Marlies, herken je deze zoetgevoelige stem? Ja. Wie is het dan? Lex Uiting. Ik ben er, ik ben Lex, ja. Nou, mijn hele wereld staat op zijn kop. Ja. En kun je uitleggen waardoor dat komt? Ik heb een hersentumor. Ik kan het niet geloven. Is dit nou serieus het eind? Het voelt alsof we net pas zien begonnen. Ik wil opnieuw beginnen en alles nog eens over doen. Terug naar het begin als het nog kost. Maar ook deze oven gevlogen en ik heb niet meer terug tot mijn verdriet. Dus terug haalde ik het niet. Nou het laatste liedje klinkt en iedereen nog één keer zingt.
Even doen een bijeen voordat het is gedaan. Nu het laatste liedje klinkt en ons straks nog eens toe brengt. Ach, kosten we maar voor altijd samen staan. En ik moet zeggen, we waren gesteund door heel veel lieve mensen. Dus ik ben er enorm dankbaar voor. En ze laten ons ook niemand in de steek. Je bent nog mooi positief, Marlies. Dat is het enige wat ik nog moet en kan zijn. Ja. Och, mochten we maar voor altijd samen staan. Mochten we nog maar een liedje langer doen. Alsjeblieft. Heel veel liefde voor jou. Dank je. Ik kan nou zeggen dat ik er Lex uit ingekust ben.